Dat is geen feest. Daar ben ik heel eerlijk in. Voor zowel het eerste mannenteam als het vrouwenelftal van Pickwick Dokkum wie het naar de eerste ronde van de nijcompetitie kleer. Beide teams binnen degradeerd en dat is voor de club en de spelers een zinvoller. Dus de doelstelling weer dat we in ieder geval een tweede klas club wezen willen kennen en beloven willen. Dat is de doelstelling. Maar misschien nog eens een keer een uitje naar de eerste klas. Dat hebben we in het verleden ik dien. Maar goed, in dit seizoen weer een onspultje, weer er rode risico's, weer een versterkte degradatie. En uiteindelijk ben we daar maar 31 punten het slachtoffer van worden. Het begon misschien enigszins met wat blessures. Het waren 3 jongens geblesseerd. Les wat punten lezen en dat een paar keer op rieren. Ja, en dan mag het op een gegeven moment, we zeggen naar boven en dan mag het op een gegeven moment al heel gauw onder te zien. En dan gaat het misschien wat in de kopjes zitten en dan wordt het steeds minder en dan pak je te weinig punten. De vrouwen speelden haar eerste seizoen in de eerste klasse. Maar het team kwam met problemen en helle het net. Voor de dames, daar het echt een rol spelen dat er een hoop blessures waren. We hebben zelfs nog hebben we dames 2 weeromloeken moeten in de competitie. Omdat we echt vierstevolle blessures heen. We hadden net meer de dames 2 in de wei houden konden. En een aantal cruciale spelers die hebben langdurige blessures. En dat speelt parten. Rutmer zocht uit naar het toekomend seizoen. En hoop het weer op promotie naar de tweede klasse. We hadden een heel goed team en er zijn inderdaad 2 jongens die stappen, dat is jammer. Daarvoor in plak kom ik ben een paar jongens weer terug. Echt clubman, Rudolf en Piet. Dus dat is ook weer een goede impuls. En we gaan nog net zitten, maar ik begin er wel voor om zo hoog mogelijk te eindigen natuurlijk.